Steven, als dit is hoe jij graag wil zijn, dan staan we 100% achter je. Als het jou gelukkig maakt. Maar als je niet gelukkig bent, als er iets is... Er is echt niets. Maak jullie toch geen zorgen. Maar we maken ons wel zorgen. Steven, je weet dat je ons alles kunt vertellen. Zo makkelijk is het niet. Weet je wat? Ik heb hier geen zin in. Ho, wacht, gast. Steven, je moet ophouden met vluchten. Alsjeblieft. Steven, kom, we moeten terug naar het ziekenhuis. Ziekenhuis? Wanneer was jij in het ziekenhuis? Heb je ze niets verteld? Zo belangrijk was het ook weer niet, jongens. Hé, jullie maken echt van een mug een olifant. Heb ik het verkeerd gedaan? Tuurlijk, ik heb mijn huis vernield, ik heb mijn aanbeeld gemold, maar welke tiener heeft dat niet? Pap en ik hadden wat onenigheid, maar dat hoort bij het opgroeien. Kom op, het zou pas raar zijn als dat niet zo was, toch? En misschien had ik niet van die hele aardige gedachten over het bonken van, nou ja, met de diamant haar hoofd tegen een pilaar. Maar het was niet zo dat ik het ook in het echt heb gedaan of zo. Ik heb alleen maar Jasper verbrijzeld. Oh! Wat? Je maakt een grapje, toch? Oh, rustig nou maar. Dat heb ik opgelost. Ik kan echt alles weer fixen. Ik kan problemen veroorzaken en de problemen weer oplossen. En jullie hoeven er niets van te weten of denken. Steven. Oh, hoe idioot is dat? Hoe kwam ik daar al die tijd gewoon mee weg? Jullie hebben echt geen idee hoe slecht ik ben. Jullie vinden me zo goed en ik ben zo volwassen. En ik weet altijd wat ik moet doen. Maar dat is niet zo. Ik heb helemaal niets van mijn problemen geleerd. Ze hebben me alleen maar slechter gemaakt. Jullie vinden me een soort engel. Maar die jongen ben ik niet meer. Ik ben een bedrieger. Ik ben een bedrieger. Ik ben een monster!